Hallo iedereen en goed dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Easy Dutch. Mijn naam is Tim en we staan vandaag in het regenachtige Nijmegen. En vandaag gaan we de vraag stellen, ben je trots op Nederland? Dat is een vraag die mij erg interesseert en ik hoop dat jullie ook interesseert. Laten we beginnen. Ik wil graag van u weten, bent u er trots op dat u een Nederlander bent? Ja, ben ik trots op. Mag ik weten waarom? Ik vind dat we het als Nederlander goed doen, dat het gezellig is en genoeg uitdagingen, genoeg mogelijkheden. En ik vind het wel een heel sympathiek volk. Nee, mij maakt het eigenlijk helemaal niks uit, de nationaliteit. Dat komt, de moeder is van België. En dus heb je al de dubbele nationaliteitjes, zo wilt noemen. Waar ik vandaan kom, helemaal in het zuiden van het land, Duitsland, België, Luxemburg, ligt zo kort bij elkaar. Dus voor mij maakt je land waar je zeg maar, je nationaliteit aan kunt verbinden, maakt voor mij niet zo heel erg veel uit. Ik ben gewoon mens van de hele wereld. En ik heb niet een speciaal gevoel van ik ben Nederlander en ik moet daarom trots zijn op iets. Nee, voor mij is dat niet zo heel erg belangrijk. Ik ben gewoon eerder trots op mezelf, op mijn vrouw, op mijn kinderen. Dat vind ik belangrijker als de nationaliteit die je in je paspoort hebt staan. Absoluut. Als je het ziet in andere landen hoe alles geregeld is, hè, dan is het hier toch ook wel best wel goed geregeld. Hè? Ondanks alles wat je allemaal ziet op tv en alles. Hè, en wat er allemaal bij komt, dan mogen we hier toch eigenlijk nog niet klagen, nee. Ja, technisch gezien ja. Ik ben natuurlijk Nederlander, dat is wel een ding. Maar ik ben niet dat ik zeg, oh, Nederlander is het beste van alles. Dat niet. Ik ben wel trots op, ja. Redelijk. Okay. Min of meer, denk ik. Niet overdreven trots. In de zin van nationalistisch, dat kleeft bij mij wat andere geurtjes aan. Dus, maar gewoon trots om in Nederland te zijn, dat we een mooi land hebben, dat wel. Ja. Dus u houdt zeg maar niet van Nederlander of van Nederland? Jawel, ik hou wel van Nederland, maar niet in een opgeklopte vorm. Dus in alle bescheidenheid. Het buitenland is ook mooi. Ja. En waarom? Waarom? Mooi land, alles goed voor elkaar. Dus ik vermaak me hier wel. Dus ik ben wel blij dat ik hier ben geboren, ja. Dus je houdt van Nederland? Als in nationalistisch? Ja. Misschien overdreven, maar ik vind het een leuk land. Ja. Trots specifiek op Nederlander zijn. Het is iets wat ik denk dat iedereen met zijn eigen nationaliteit wel hebt. Maar qua hoe ver wij zijn met innovatie en op technische gebieden proberen zoveel mogelijk naar de toekomst te denken, ben ik wel trots om Nederlander te zijn. Ja, dat uit zich wel. Zeker op het moment dat bijvoorbeeld een voetbalwedstrijd gespeeld wordt. In het oranje, dan vind je dat natuurlijk wel mooi. Als legioen daar te staan. Dat moment wel, ja. Dan voel je wel even een liefde voor je vaderland, zeg maar. Op zich, ja. Ja, denk het wel. Al denk ik ook dat je niet in de hand hebt waar je geboren wordt. Dus ik heb niks gedaan om Nederlander te zijn. Dus dat, maar wel blij dat ik hier woon. Dus je hebt geen liefde voor het vaderland, zeg maar? Nou, misschien niet in die vorm, nee. Nee. Okay, waarom niet dan, zeg maar? Ja, zoals ik zei, ik denk dat iedereen geluk heeft of pech heeft met waar hij geboren is. En we moeten met z'n allen er iets van maken. Maar ik heb geen voorrechten, vind ik. Of ik verdien niet meer als anderen, omdat ik toevallig hier geboren ben. Soms wel, soms niet. Ligt echt aan het moment. Maar over het algemeen wel. Ik ben hier op mijn gemak, ja. Ik weet eigenlijk nooit echt over nagedacht. Ik ben niet iemand die met een Nederlandse vlag over straat heen en weer zou gaan rennen. Wil jij nou ook een trotse Nederlander worden? Dan moet je natuurlijk wel goed Nederlands kunnen spreken. Maar hoe ga je dat doen? Je zou lid kunnen worden van Easy Dutch. Dan krijg je toegang tot alle extra materialen die wij creëren voor alle video's. Zoals de transcripts, de oefenbladen of de chatgroep waarmee je met ons dagelijks in het Nederlands kunt communiceren. Daarbij is jullie steun heel belangrijk voor het voortzetten van dit project. Dus als je benieuwd bent geworden, dan kun je de links hier of in de beschrijving vinden. We gaan nu verder met de video. Dus je zou wel de Nederlandse vlag boven je huis hangen? Nou, die hang ik niet boven mijn huis, die hang ik aan de voorgevel, bij gelegenheden. Anders denken ze dat ik iedere dag geslaagd ben voor een of ander feestje of whatever.
Dus er moet wel een gelegenheid zijn om de vlag op te hangen, zeg maar? Nou, dat is algemeen gebruik. En ja, misschien zou ik er iedere dag wel op willen hangen, maar ja. Dan moet hij blijven hangen. Dan wordt geacht dat hij hem weer s'avonds binnenhaalt, geloof ik. En s'morgens weer ophangt. Dus dat doet het alleen maar bij gelegenheden. Dat is een goede vraag. Ik heb het tot nog toe nooit gedaan. Dus eigenlijk is dat misschien, zegt dat misschien wel genoeg, ja. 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 Okay. Nee. Misschien bij een uitreiking of zoiets. Maar niet zoals in Amerika continu. En waarom niet? Vind ik een beetje te ver gaan. Zoveel nationalisme heb ik ook weer niet. Dus nee, dat zou ik niet doen. Absoluut, ja. Ja, geen bezwaar tegen. Dat heb ik zeker gedaan toen ik ben afgestudeerd. Dus ik zou het niet natuurlijk elke dag doen. Want dat vind ik een beetje, ja, prideful, een beetje onbeschoft, een beetje proostend. Maar ik ben wel trots dat ik een Nederlander ben, ja. Nee, ik heb geen Nederlandse vlag. De Limburgse vlag heb ik ook niet. Nee, dat soort dingen geef ik helemaal geen waarde aan. Ik zal maar zeggen, het trots zijn op het Nederlands voetbalelftal heb ik ook niet. Ja, voor een feestdag zeker. Direct eigenlijk. Maar gewoon omdat kan, niet per se. Ik denk niet dat ik het zou hangen van, oh leuk, hangt hij buiten. Niet zo. En denkt u dat Nederlands of het algemeen trots zijn op een land? Dat weet ik niet. Ik denk dat veel mensen ongeveer een beetje in zitten zoals ik erin zit. Ja, in principe wel, ja. Het zijn wel zeikers af en toe. Ze hebben ook wat op aan te merken, maar in hun hart zijn ze allemaal trots op Nederland. Ik denk niet meer zo heel erg over het laatste tijd, maar nee, dat zou ik zou niet, het is geen idee, ik denk het niet. En waarom niet? Heb je daar misschien een idee over? Heel veel mensen zijn op dit moment niet mee eens wat de regering doet. En dat. Ik denk dat wisselvallig zal zijn gebaseerd op waar mensen vooral mee bezig zijn. Aangezien de afgelopen coronaperiode het natuurlijk vooral op het gebied van de gemeente niet geweldig is gehandeld. Dat is iets waar andere landen dan weer veel beter onbekend staan. Ik denk het wel. Ja, ik ken weinig mensen zeggen dat kut dat ik in Nederland ben geboren. Okay. En waarom zijn ze dan, denk je, trots dan op een land? Ja, nog steeds. Maar ik denk dat alles best wel goed voor elkaar is. We kunnen goed voetballen, we hebben goede economie. Lekker kikkerlandje. Dus, Ja, het is wel een moeilijke periode waarin je dat vraagt natuurlijk. Met wat er allemaal aan de hand is. Ik denk op dit moment een stuk minder dan als je het 5 jaar terug zou vragen bijvoorbeeld. Er spelen nogal wat dingetjes en mensen zijn wel meer ontevreden. Hebben wel minder vertrouwen overal in. Ja. Ik denk dat het wel een stuk minder is. En waarom is het vertrouwen naar beneden gegaan dan? Bedoelt u problemen met de boeren en de corona en dat soort dingen? Uiteraard, ja. Ja. Okay. Niet iedereen is meer tevreden. En dat heeft meerdere oorzaken. Ik denk dat heel verschillend is. Dat is net hoe je tegen alles aankijkt. Ik denk dat heel heen en weer gaat. Ik denk dat de een zegt, ja, beste lot van de wereld, vlaggetje naar buiten. En de ander zegt, nou ja, ik woon er, dat is hem. Dus ik denk niet dat er een groot, dus niet alleen maar mensen die trots zijn op hun land. Ik denk wel een paar sowieso heel erg trots zijn. Maar ja, ik zou niet zeggen dat heel Nederland blij is met Nederland zijn. Nou, dat was zo van vandaag. De antwoorden waren wel zo ongeveer zoals ik verwachtte. Dus de meeste Nederlanders vinden Nederland wel een mooi land. Maar ze hebben geen romantische liefde voor dit land. Laat ik een opmerking weten waar jullie vandaan komen en of jullie van jullie land houden. Vergeet ook niet lid te worden van Easy Dutch. En als je de video leuk vond, kun je een like achterlaten. Tot de volgende keer. Tot ziens.